ya ons hartelijk beetje die mekaar maar we kort dit second om je haren recht te maken man. Ja, dat het daar je na hij rollercoasters te maken. Hij curl dat die kinderen doen met die conditioner en een beetje gel. Nou ja, gaat binnenkort gebeuren. Van nou is die plan laat groeien, laat maar net proberen net reageren, laat niet koeksie. Nou terug naar reality ons. Ik was bezig met programming voor ons in Noordkaap en met ook programma James. Sila ka naman na verstaan je? Link up sila ons link man. Laat ons kijken aan die na app of iets samenwerken man. Voor die jongens wat dangerous is in programming. Ik begin een programma nou eerst, maar voor die jongens wat kwaai is kou. Als je een man kan guide in Noordkaap en James, laat een man bij elkaar komen. Laat ons link. Maar van nou kom ik weet je nog waarmee is ik bezig. Vijf minuten, maar voel dan die watergeval kou. Toen is het recht op mijn manier. Ja, nou is een beetje heavy man. Die camera quality is over. Is weak bruh. Nah, je kan niks zien. Jong, kom kijken als ik die camera flip. Gaan je lekker naar rechts zien. Peter zo, ja nee. Maar weet je helemaal gauw. Je open is aan screen nou. Waarmee ik bezig was. Het is maar net zo'n koers ding. Vragen, antwoorden, questions. Daarna we gebruiken je katappel. Tuple, maak je zaak hoe je dat wil noemen. En dan met options gebruik ik two tuples, wat betekent een tappel. Of een tuple binnen in mijn tappel. Zo, ons het 5 tappels. 1, 2, 3, 4, 5. Als hij commas moest noemen, vanaf. Had je variables, je answer, guess, score, question number. Die question number variable is maar net om count te houden en die score zero is maar net om count te houden. Dus ik kom eens aan zeggen plus equal 1 in die gevallen. Die element ook right. Kom ik per net gooien, dan gaan jullie onder de results zien. Hier 5. Basically, die dan gaan we nu vragen how many elements are in the periodic table. Dan gaan we zo zeggen, oké, right, ik zie 118. Dan gaan we zeggen correct of incorrect, maar is correct. Zo gaan we nou aanhouden, dan gaan we nou net al die andere questions antwoord. Kom eens maak maar net gewoon nummers op D, P, A, P. Ja, wanneer we gaan dan memo's nu zien je als het correct is of incorrect. De eerste antwoord was correct geweest. De tweede ene was correct geweest. De derde ene was incorrect, maar incorrect, dat gillen jullie rechte answer. A is the correct answer. Correct. En dan krijg je weer van die dagen na alles results, dan krijg je maar nou die answer. Oké, right, die moet ik net goed die goeders lopen. Is ik net toch gemaakt die guest. Hij wordt dus net geëerd tot bij die. Hij wordt geëerd tot die list. Dus ik kom aan zeggen. Was ons geweest. Dus ik kom aan het guest daar. Vanaf was hij een pen guest. Zo je een pen maar eerder tot bij de list. En die score plus 1 die reden kom je nog die score wees is. Je kan die score gelaat increments en 1 nie. So
man save maar net gewoon. Is maar net klein goedertjies man. So jy gaan net gewoon hier.